hebben mij gezegd dat ik smetvrees heb. Ik was te vaak mijn handen. Is dat een beperking? Ze hebben mij gezegd dat ik geen gevoelens heb. Is dat een beperking? Ze hebben mij gezegd dat ik gehandicapt ben omdat mijn enkel een eigen leven leidt. Wanneer ik het warm heb, heeft mijn enkel het koud. En wanneer ik wil lopen, wandelt mijn enkel. Is dat een beperking? Ze hebben mij gezegd dat mijn tong lekker wordt wanneer ik koude dingen drink. Daarom heb ik altijd een thermos bij, met warme koffie of thee of soep, om mijn tong terug te doen krimpen. Is dat een beperking? Onbelemmerd kijk ik naar mijn horloge, terwijl jij je haast voor de trein van 7:45. En je bij elk stoplicht checkt hoeveel minuten je nog hebt. 9, 4, 3, lopen! Dan maar geen koffie vandaag. Mijn horloge is mooi. Het heeft een zwarte achtergrond en van die zilveren randjes die glinsteren als je het in de zon houdt. Het is bijna even mooi als de vogels, die er elke dag door de tuin wandelen en dan ook altijd zo even voorbij het raam springen, alsof ze hallo komen zeggen. De vogels waarvan jij alleen weet dat je hun uitwerpselen zo moeilijk van je auto eruit krijgt. Vogels? Zouden die eigenlijk ook zo van die vlindertjes in hun buik voelen als ze verliefd zijn? En wanneer die vogels vliegen, fladderen die vlindertjes dan mee? Misschien gaan ze dan wel sneller door zo het gefladder van al die extra vleugeltjes in hun buik. Ik durf ervoor te wedden omdat jij dat nog nooit hebt afgevraagd. Pijnstillend en stimulerend effect op ons lichaam. Serotonine
prikkelt de delen van de hersenschors die instaan voor emotionele reacties. Dopamine veroorzaakt beweeglijkheidsdrang en hierdoor opnieuw geluk, aangezien bewegen nogmaals de productie van endorfine stimuleert. Noradrenaline tot slot prikkelt het centrale zenuwstelsel en houdt ons wakker en opgewekt. Een mengeling van die vier hormonen zorgt voor een roes die het centrale zenuwstelsel verdooft. Dat is de liefde. Eigenlijk moet je dus gewoon bewegen. Als je beweegt, word je verliefd. Als ik beweeg, word je verliefd. Als je beweegt, dan word je verliefd. Als je beweegt, dan word je verliefd. Als ik beweeg, dan word ik verliefd. We kunnen niet kiezen wie we zijn, waar we vandaan komen. Maar we kunnen wel kiezen waar we van hieruit naartoe gaan. Op ons eigen, unieke manier. En niemand die het recht heeft om ons in de weg te staan. Om die persoon een dikke knuffel te geven en keihard te roepen: ik zie je graag! Niet weggaan, hè! Blijf! Bij mij van vanochtend. En daarvoor van gisteravond. Ja, met een kat. Maar die vond dat niet zo fijn. Stomme kat. Soms is ze ook weer lief. Dan vertel ik haar hoe mijn dag was en dan komt ze zo heel dicht tegen mij aangekropen. Denk dat niemand je kan horen. Zoals je ook wel eens de binnensmonds mompelt, wat voor een mooie rugzak die persoon tegenover je op de trein heeft. Of je aan die dankjewel bij het betalen in de winkel maar wat graag zou toevoegen. En nog een heel erg fijne dag, mevrouw. Wat heeft u een leuke glimlach? Maar dat doe je niet. Natuurlijk doe je dat niet, want niemand doet dat. Dat is zo anders dan wat alle klanten voor je en achter je zeggen. En de mensen. Wat zullen de mensen toch weer denken? Vermoeiend, hè? Wat zit er in mijn hoofd? Ik heb twee verschillende sokken aan. Wat zit er in mijn hoofd? Mijn ene voet heeft kouder dan de andere. Wat zit er in mijn hoofd? Ik snap het nut van mijn tenen. Wat zit er in mijn hoofd? Waarom staat er daar een camera? Wat zit er in mijn hoofd? Ik heb zin in chocola. Wat speelt er in mijn hoofd? Ik heb honger. Wat zit er in mijn hoofd? Ik wou dat die lichten evenveel warmte gaven als de zon. Wat zit er in mijn hoofd? Mijn schouder doet pijn. Wat zit er in mijn hoofd? Ik heb het koud. Wat zit er in mijn hoofd? Straks moet ik kijken, nu moet ik kijken, maar pissen. Wat zit er in mijn hoofd? Ik vraag me af of ik door die gaten in de muur de natuur zou kunnen zien. Wat zit er in mijn hoofd? Die muur is wel mooi groen. Wat zit er in mijn hoofd? Kijk. Word je soms niet doodmoe en een beetje ongelukkig van al die gedachten in je hoofd? Van al die dingen die je zo graag zou willen doen, maar toch, de mensen. En van alle dingen die je moet doen van de samenleving, waardoor je geen tijd meer hebt om te kijken naar de kleur van je horloge. Of naar de vogels die hun uitwerpselen laten vallen op je auto. Ik niet. Ik word moe van het huppelen. En ongelukkig wanneer de mensen niet lief tegen mij zijn. Ik leef onbelemmerd. Onbeperkt. Laat mij al je minnen bij je plussen optellen. Het beste waar we op kunnen hopen is een positief resultaat. Geen ingewikkelde bewerkingen. Creativiteit met cijfers leidt enkel tot fraude en ik wil jou in al je eerlijkheid. Een is gelijk aanteken definieert ons enkel in de grafieken die andere logo's opdekken. En jij, ondeelbaar priemgetal, hebt zoveel meer waarde dan ik kan optellen. Je hebt zoveel meer delen dan ik hierop kan sommen. Ha ha ha!
boot is vredig. Het is enkel de overgang die ons dwars zit. Dit is leren afscheid nemen. Omgaan met een gevoel in je hart die zich vastzet in je botten. Staren naar een deur in de hoop dat zij die heen gegaan zijn er op een dag opnieuw door zullen wandelen. En dat dit allemaal niet gebeurd is. Helaas kan ik niets ongedaan maken. Zie, tussen de hallo en vaarwel, daar zit liefde. Hou je daaraan vast. We zijn pas echt weg als we vergeten zijn. Koester het. Niets is wat het lijkt, het is een telefoon. Hallo? Hallo? Niets wat lijkt, het is een banaan. Niets is wat het lijkt, het is een schuiftrompet. Niets is wat het lijkt, het is de pot waarin ik de harten van mijn vijanden bewaar. Niets is wat het lijkt, het is een sterrenkijker. Niets wat lijkt, het is een tennisracket. Niet is wat het lijkt, het is een kapotte horloge. Niet is wat het lijkt, het is een condoom. Niet is wat het lijkt, dit is een etalagepop. Niet is wat het lijkt, het is klein gevaarlijk afval. Niet is wat het lijkt, het is een lelijke wintersjaal. Niet is wat het lijkt, het is zwart. Niet is wat het lijkt, het is een Chinees. Niet is wat het lijkt, dit is een vuilniszak. Niet is wat het lijkt, het is een lege vulpen. Niet is wat het lijkt, het is een tafel zonder borden. Je mag niet met een pen! Ik heb ook veel meegemaakt in mijn leven. De bloemen. Ik teken ook wel eens graag fantasie. Ik vind het mooi. Ik hoor ook zo'n beetje van alles van muziek zo. Behalve slagermuziek. Zwemmen doe ik heel graag omdat dat speelt. Ja, rustgevend geeft gewoon zwemmen en Ik heb al veel vriendinnetjes gehad. Zo wat, hoe dat de lucht zo wat verkleurt. En de zon is dat zo wat stralen geven en zo, dat is wel leuk. En nu is het zo. Naar Parijs, want daar ben ik nog nooit geweest. Dus. Vlaamse muziek. Je kunt hier gewoon uitleven en je kunt hier hard werken en zo. En, ja, zo.